Het is nog heel tijd geen echt volop maaltijdswaar, maar zo'n dag is het met flink wat zinnen. Koer er wel aardig op terug. En prachtige wolkenpartijen natuurlijk. De jas maakt nog altijd een on, de warmte is er nog net. Het blijft nog altijd wat koel voor de tijd van het hier dit weekend. Ja, en als dan zus naar de biemke bij mij, de bladen komen heel tijd meer en meer uit. Nou, dat is een goed teken. En noem maar op nooit waar voor de komende dagen. Allereerst, joen en vannacht. Het wordt een nacht mooi temperaturen tussen de -1 en +2 graden. Het zit overal frost aan de groen, soms 4 groenfrost. En verder kan er mist ontstaan, het is restig waar. Eerst nog vrij helder en de wind die komt uit oost en noord en die is zwak of matig. Meneer beginnen we dan met autorutten scrabjen. Meneer eerst ik nog mist en naar de zinnen. En dan in de rim van de middag komt er meer bewolking op zetten vanuit het westen mooi. Maar het blijft mooi hoe hij droeg en de temperaturen alweer rond 14 graden. De hoogste temperaturen verder op de provincie. Daar is het het smoekst en de wind zwak of matig en die komt uit het noordwesten mooi. In de nacht komen ze op een beetje rein. Ja, het zal net volle wezen, maar toch. Fruitje, een manje tieze maandje, hoe dat je deze dagen droeg waar. Temperaturen om het bij de 12 of 13 graden heen. Maar ik denk dat we waanje uitkomen om het bij de 15 of de 16 graden. En gewoon maar liggen de temperaturen zomaar bij de 13, 14 graden in de tijd van het hier. Dus dat een beetje wat milder als gewoon. En we moeten manje maar weer hebben in het waasje.